Een pop-up store met alleen nog maar droegblom. Dat is een initiatief van zussen Hetty en Marta van der Zwaag. Ze binnen de komende maanden 2 dagen in de week te vinden in haar kleurrijke winkel in Verkleerster. Met bloem die ze zelf hadden fabriceren. Alles maar snij denken, hè? Ik ben eigenlijk al vanaf mei aan de gang in het voorjaar. En als je dus de droegblommen, dus ik het maar je beiden nu wat we dit hier, welke blommen we hebben. Het groeit natuurlijk en dan is het oogsten. En dat is nog wel op welk moment plukst het. Dus wat is het goede moment? Wanneer had het de mooiste kleur? En dan komt het op onze droegzolders van, ik denk dat we dat in augustus doen, augustus en september. En daarvan is dit hier eigenlijk het voor een heel groot deel het resultaat. De zusters hebben beide een drukke baan en zoeken de droegblom als een ontspanning naar haar werk. Ik vanuit vroeger ben ze ook grootgebracht met deze hobby. Wat is het droegblommen-idee wij kwamen is echt vooral uit het verliezen dat de ouders van ons ook altijd droegblommen oogsten en zaaiden. En daar mijn maken daar al hier stukjes van. En daar hebben we ook om mij geholpen. Nou, en toen is dat weer wat waarom rond steeds maar. En wie had het weer oppakt en dan gaat het mooi in een trogge in een lijn. Eigenlijk weer verder. Op een heel andere manier, maar wel vanuit een trogge in de lijn, steeds maar. Dit jaar hebben ze een jonkere droegblom ook een thema, namelijk wol. Dit is waarom te vinden in onder oren de zelfbetochte 3D-fasen. Met deze ideeën hopen ze onderscheid van de winkel te maken. We gaan net hier is geen spuitspul ook kwam. Dus we hadden ze biologisch mogelijk dingen. En ook geen kleurstoffen toevoegd. Dus dat maakt het wel het onderscheid van hoe het in de winkels aanbieden wordt.